lezen in 1 Petrus 4 Voy a leer en Primera de Pedro 4, en dan vers 1 tot en met 11. del verso 1 al 11. 1 Petrus 4, 1 Una de tot en Pedro. met 11. 4, del 1 al 11. En het woord van God zegt dan zo. Welnu, omdat Christus voor ons in het vlees geleden heeft, moet ook u zich wapenen met dezelfde gedachte. Wie in het vlees geleden heeft, is opgehouden met het dienen van de zonde. Om nu, in de tijd die ons nog overblijft in het vlees, niet meer naar de begeerte van mensen, maar naar de wil van God te leven. Want wij hebben de voorgaande tijd van ons leven lang genoeg de wil van de heidenen gedaan en gewandeld in uitingen van losbandigheid, begeerten, dronkenschap, zwelgpartijen, drinkgelagen en allerlei walgelijke afgoderij. Daarbij bevreemdt het hun dat u niet meeloopt in dezelfde uitbarsting van losbandigheid en zij belasteren u. Maar zij zullen rekenschap moeten afleggen aan hem die gereed staat om de levenden en de doden te oordelen. Want daartoe is aan de doden het evangelie verkondigd, opdat zij wel geoordeeld werden naar de mens in het vlees, maar ook zouden leven naar God in de geest. En het einde van alle dingen is nabij. Wees daarom bezonnen en nuchter in de gebeden. Maar heb voor alles vurige liefde voor elkaar, want de liefde zal een menigte van zonden bedekken. Wees gastvrij voor elkaar, zonder morren. Laat ieder de andere dienen met de genadegave zoals hij die ontvangen heeft, als goede beheerders van de veelsoortige genade van God. Als iemand spreekt, dan als iemand die de woorden van God spreekt. Als iemand dient, dan als iemand die dient uit kracht die God schenkt, zodat God in alles verheerlijkt wordt door Jezus Christus. Hem komt de heerlijkheid en de kracht toe tot in alle eeuwigheid. Amen. Vader, Amen. spreek vandaag Padre, door habla middel hoy van uw woord por medio de tu palabra. en gebruik uw dienaar, Vader, in de naam Usa van tu siervo Jezus. en el nombre de Amen. Jesús. Amén. We kunnen plaats nemen. Podemos sentarnos. Dus de apostel Petrus, hij heeft gehoord dat medegelovigen verspreid over de 5 Romeinse provincie in die tijd. En el tiempo de Pedro, él predicaba a una iglesia que estaba repartida en las 5 provincias del Imperio Romano. Een gebied dat wij vandaag kennen als Turkije. Es una zona que hoy conocemos como Turquía. Hij kwam te weten dat deze broeders het moeilijk hadden, dat ze aan het lijden waren vanwege hun geloof. Y él se enteró que estos hermanos estaban sufriendo por causa de la fe. En hij schrijft deze brief aan hen om ze te bemoedigen, Y él escribe esta carta a ellos para motivarlos, om hoop te geven para darles fe, en hen te helpen stand te houden tot het einde. para ayudarles a prevalecer hasta el final. En om te weten van wat het eigenlijk betekent om bij Jezus te horen. Y para darles a entender a ellos qué significa pertenecer a Cristo. En hij zegt in vers 1, hij zegt wel nu. Y como dice en el verso 1, En als we gaan kijken naar 1 hoofdstuk eerder, hij verwijst eigenlijk om wat hij wil duidelijk maken. y si vemos una parte anterior, él da testimonio de lo que él quiere acentuar. In 1 Petrus 3 vers 18. En el capítulo 3, verso 18. Want ook Christus heeft eenmaal voor de zonde geleden. Hij die rechtvaardig was voor onrechtvaardigen, opdat hij ons tot God zou brengen. Hij is wel ter dood gebracht in het vlees, maar levend gemaakt door de geest. Porque también Cristo padeció una sola vez por los pecados, el justo por los injustos, para llevarlos a Dios, siendo a la verdad muerto en la carne, pero vivificado en espíritu. Dus hij maakt duidelijk dat de Christus eenmaal moest sterven voor de zonde. Así que él da a conocer que Cristo debió haber muerto una sola vez por el pecado. Iemand die rechtvaardig was voor onrechtvaardige mensen. Alguien que era justo, que murió por los injustos. En dat hij is gestorven, maar hij is levend gemaakt door de geest. Pero que él murió y a la vez también resucitó por el poder del Espíritu. En als we gaan kijken wat Petrus hier eigenlijk zegt, is heel interessant. Y si vemos lo que Pedro aquí quiere decir, vemos que es algo muy interesante. Hij zegt, wapenen met dezelfde gedachte. Él dice que nos pongamos
nos armemos con estos pensamientos. En dit is hier dan een militaire taal wat hij gebruikt. Y él usa un lenguaje militar. Wat betekent, je moet voorbereiden, net zoals een soldaat voorbereidt voor de strijd. Así como un soldado que se prepara para la guerra, también tenemos que prepararnos nosotros. Maar wat hij bedoelt hier is geen fysieke wapens, Pero lo que él trata aquí de hablar no son armas físicas, want onze wapens zijn niet vleeselijk. porque nuestras armas no son carnales, We hebben geestelijke wapens gegeven door God. sino que son armas espirituales dadas por Dios. En daarmee vechten wij onze strijden. Y con esas armas peleamos nuestra En batalla. hij wil duidelijk maken van deze bewapening begint hier. Y él quiere aclarar de que estas armas empiezan aquí en la mente, In je gedachten een nieuwe tus mentaliteit pensamientos. hebben. que debes tener una mentalidad nueva. Het gaat om een mentaliteit hebben dat in lijn is met wat Jezus dacht over het Y se lijden. trata de tener una mentalidad nueva que esté en línea con lo que tenga que ver con el sufrimiento. Niet zoals wij dat willen, No porque lo querramos, maar zoals Christus dat deed. sino porque Cristo así lo hizo. Want hoe wij denken over lijden, Porque así como pensamos nosotros del sufrir, bepaalt het hoe wij zullen reageren wanneer het ons overkomt. eso define cómo vamos a reaccionar cuando algo nos llegue. Niet als, No todo, maar wanneer. sino cuándo. Want het zal komen. Porque va a venir. Want weet je waarom? ¿Y sabes por qué? Wanneer je verbonden bent met Jezus, Porque cuando estás conectado con Jesús, lijden is onvermijdelijk. el sufrir es inevitable. Jezus wist wat lijden was. Él sabía, Jesús sabía lo que era sufrir. Niet in theorie, No solo en teorías, maar hij heeft het zelf ervaard. pero Él lo vivió en carne propia. Jezus heeft het ervaard. Él lo vivió Diep geleden. y Él sufrió profundamente. Maar hij wist dat dit belangrijk was, want het was onderdeel van zijn missie. Pero Él sabía que esto era necesario porque era parte de su misión. Het was de weg naar glorie, Era su camino a la gloria om leven te brengen, para traer vida, redding. salvación. En dat was zijn gedachte. De Bijbel zegt dat, Y ese era su pensamiento. La in Biblia nos Hebreeën dice 12, en Hebreos 12, om de vreugde die voor hem lag, por el gozo que fue puesto delante de Él, heeft hij het kruis verdragen. Él cargó la cruz, Hij wist, soportó la cruz. hij wist, ik ga een gruwelijk dood meemaken, Él sabía, voy a tener una muerte maar de vreugde terrible, is groter. pero el gozo era más De grande. overwinning is groter. La victoria era más grande. En met zijn sterven zal hij redding brengen. Y con su muerte Él traería En salvación. wat zien we dan in Jezus ten midden van lijden? ¿Y qué vemos en Cristo en medio de su sufrimiento? Is totale gehoorzaamheid. Es obediencia total, Een totale toewijding. una dedicación total. Kost wat het kost. Cueste lo que cueste. Ik zal kiezen om Gods wil te doen. Yo decido hacer la voluntad de Want Dios. keuze had hij, zeker. Porque Él tenía la capacidad de escoger, ¿Ah? claro. Het bekende verhaal in Gethsemane. Cuando Él estaba ahí en Getsemaní. Maar hij zegt, niet mijn wil, Y Él le dice, Padre, maar uw wil geschieden. hágase tu voluntad y no la Dus hij mía. koos voor de wil van de Vader, Así ten que Él midden van zijn lijden. escogió por hacer la voluntad de Dios, aunque acarrea sufrimiento. En dit is dezelfde gedachte die wij moeten hebben vandaag. Y este es el mismo pensamiento que debemos tener nosotros hoy. Kost wat het kost, Koste. ik zal gehoorzamen. Cueste lo que cueste, obedeceré. Moet ik lijden? Tendré que sufrir Dan zeg ik amen. y diré amén. Niet mijn wil, No mi voluntad, maar uw wil pero tu geschieden. voluntad hágase. En soms in het leven kan situaties naar voren komen Y en la vida a veces pueden presentarse situaciones waarin je gezet wordt om in verleiding te komen, om te zondigen, om misschien pijn of moeilijkheden te vermijden. y a veces es como que si te traen tentaciones para que tú quieras pecar. Dus er komen misschien momenten, moeilijke momenten en je Vienen momentos kiest difíciles y escoges om te zondigen, om die pijn niet te ervaren. para pecar, para no experimentar ese dolor.
Misschien lieg je over jezelf om uit de problemen te Tal vez houden. mientes para no meterte en problemas. Oh, als ik de waarheid zeg, misschien is mijn reputatie Tal vez kapot. si Misschien verlies ik mijn baan. digo Noem la maar op. verdad, pierdo mi reputación o pierdo mi trabajo, qué sé yo. Als ik zeg dat dit christenen ben, Y si digo que soy cristiano, word ik belachelijk gemaakt. Misschien me zelfs van a vervolgd. ridiculizar, tal vez me van a perseguir. Maar dat is wat de wereld wil, dat wij Y eso es lo que el mundo quiere, toegeven voor ons geloof. que nosotros nos rindamos ante nuestra fe, In Nederland is het een beetje raar, compromis sluiten. que hagamos compromisos. Maar we weten van, de Bijbel zegt ons, het is beter te lijden La terwijl Biblia nos enseña que es mejor sufrir, je het padecer, goed doet, haciendo el bien, dan zondigen om lijden te vermijden. que estar pecando y sufriendo. Dat is niet mijn woord, dat is Petrus 3:17. Eso es lo que dice Pedro 3:17. Dus lijden kunnen we het niet vermijden. Así que no podemos evitar, esquivar el Maar we sufrir, moeten de juiste mindset hebben. pero debemos tener la mentalidad correcta. En Paulus, hij zegt het mooi in Romeinen. Y Pablo lo dice muy bien en Romeinen 8, Romanos 8. 18. Hij zegt, want ik ben ervan 18. overtuigd dat het lijden van de tegenwoordige tijd niet opweegt tegen de heerlijkheid die aan ons geopenbaard zal worden. Pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en nosotros ha de manifestarse. Dus we zullen lijden, maar het zal tijdelijk zijn en het zal niet eens vergelijken met de glorie die Y gaat sí, komen. vamos a sufrir, pero es algo temporal y no se compara con la gloria que vamos a tener. Amen. Amén. Hij gaat verder in vers 2. En el verso 2 Om continúa. nu in de tijd die ons nog overblijft in het vlees niet meer naar de begeerte van mensen, maar naar de wil van God te leven. Want wij hebben de voorgaande tijd van ons leven lang genoeg de wil van de heidenen gedaan en gewandeld in uitingen van losbandigheid, begeerte, dronkenschap, zwelgpartijen, drinkgelagen en allerlei walgelijke afgoderij. Para no vivir- Ja, ga maar. Para no vivir el tiempo que resta en la carne, conforme a las concupiscencias de los hombres, sino conforme a la voluntad de Dios. Baste ya el tiempo pasado para haber hecho lo que agrada a los gentiles, andando en lascivias, concupiscencias, embriagueces, orgías, disipación y abominables idolatrías. Lees tot 5 gelijk. A estos les parece cosa extraña que vosotros nos corráis con ellos en el mismo desenfreno y disolución y os ultrajan. Pero ellos darán cuenta al que está preparado para juzgar a los vivos y a los muertos. Dus deze 4 versen, Así que estos 4 versos wordt veel gezegd. se dice mucho. Nadat het Petrus al heeft gezegd van, wat voor mentaliteit wij moeten hebben Después que Pedro nos señala la mentalidad que debemos in tener het omarmen van het lijden, y que debemos abrazar el sufrir, richt hij nu naar iets wat heel belangrijk is voor een ieder hier. él se enfoca en algo que es muy importante para todos nosotros aquí. En dat is tijd. Y eso es tiempo. We hebben allemaal dezelfde 24 uur in een dag. Tenemos todos las mismas 24 horas del día. En hij laat zien van, onze tijd hier is beperkt. Y él nos enseña, el tiempo que tenemos aquí es limitado. We maken plannen over morgen, voor morgen, over een week, over een maand. Hacemos planes y agendas para mañana, de aquí a una semana, un mes. Je weet niet of je morgen er bent. Tú no sabes si estás aquí mañana. Dus tijd is een luxe, Así que el tiempo es un lujo, kostbaar bezit. es algo que cuesta mucho. Je de kunt het mucho zeker valor. verliezen, Puedes perderlo, claramente, maar je kan het nooit terugkrijgen. pero después que lo pierdes, nunca más lo recuperas. Daarom moeten we elkaars tijd respecteren. Por eso debemos respetar el tiempo de las otras personas también. Amen. Amén. Vandaag is stil hier in de kerk. Están calladitos. Dus hoe gebruiken we de tijd die we nog hebben? Así que ¿cómo usamos el tiempo que tenemos aún? Gebruiken we het om voor God te leven en Hem te verheerlijken?
¿Lo usamos para vivir para Dios y darle gloria a Él? Of gebruiken we het om onze vlees te bevredigen? ¿O lo usamos para satisfacer nuestra carne? Want wat zegt de Bijbel? We waren eerst dood. Porque ¿qué dice la Biblia? Primero estábamos muertos En toen waren wij levend gemaakt met Christus. y fuimos hechos vivos Weet por je- Cristo, con Cristo. Kijk naar de apostelen. Mira a los apóstoles. Constant zeggen ze, jullie waren vijanden van God. Ellos decían, ustedes eran enemigos de Jullie Dios. waren kinderen van de duisternis. Ustedes eran hijos de las tinieblas. Jullie waren dood. Ustedes eran muertos. Nu zijn jullie levend gemaakt. Ahora están hechos vivos. Jullie zijn in de koninkrijk gezet van zijn geliefde. Están puestos, ubicados, posicionados en el reino de Jullie zijn nu Dios. de su kinderen amado. van God. Ustedes son ahora hijos de Dios. Wandelen zoals kinderen van God. Entonces anden como hijos de Dios. Wandel niet meer als kinderen van de duisternis. Ya no camines como hijos de la oscuridad. Het is tijd om te leven voor Gods Llegó el wil. tiempo de vivir para Dios. Amen. Amén. Want we hebben de voorgaande tijd van ons leven lang genoeg de wil van de heidenen gedaan. Of je nu een beetje of veel of weinig hebt gezondigd, het maakt niet uit. Y ya basta suficiente tiempo, perdimos ya en el mundo del pecado, ya que hayas pecado poquito o mucho, no importa. Zeg samen met mij, Di conmigo, het is genoeg. basta ya, Het is genoeg. basta ya. Dus bewapen jezelf met de gedachte Entonces- over lijden die Jezus had. Ármate con ese pensamiento del sufrimiento de Cristo Gehoorzamen, kost wat het kost. y obedecer, cueste lo que cueste. En ook met dezelfde gedachte van, het is genoeg. Y también con ese mismo pensamiento de que, hey, ya, suficiente. We hebben genoeg tijd verspild aan onnodige dingen. Ya hemos desperdiciado suficiente tiempo. En weet je wat, vooral nu in een digitale tijdperk dat we leven, heel veel dingen vraagt onze aandacht, onze tijd. Y sobre todo en esta era digital en que vivimos, muchas cosas piden nuestra atención, nuestro tiempo. Zijn we ooit disconnected? Hemos estado de verdad desconectados. We zijn bijna 24/7 verbonden. Estamos conectados más bien casi las 24 horas. Zelfs doe je niks, krijg je constant reminders, Aunque notifications. no hagas nada, el teléfono te lo explotan con notificaciones. Het is alsof we, kom, ik wil jouw aandacht, ik wil jouw Es tijd como que si hebben. el teléfono te dijera, ven, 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 quiero tu atención. Maar weet je wat de meest tijdverspilling activiteit is? ¿Tú sabes cuál es la actividad más desparramadora del tiempo? Christenen die leven zoals de wereld. Cristianos que viven como el mundo. Grootste tijdverspilling ooit. Es el derroche de tiempo más grande que hay. De waarheid kennen, maar leven voor kruimels. Vives por migajas aunque sabes la verdad. Kwam niet Jezus een leven geven en een leven in overvloed? ¿No vino Dios, Cristo, para dar vida y vida en abundancia? Maar we kiezen voor kruimels. Pero entonces escogemos las migajas. En vaak zie je, ik heb niet lang genoeg geleefd. Y puedes pensar, bueno, pero es que yo no he vivido lo suficiente. Ik wil de wereld proeven. Yo quiero probar el mundo. Ik wil ervan genieten. Ik wil van mijn leven Yo quiero genieten. disfrutar de eso y disfrutar de mi vida. Later zal ik terugkomen naar God. Later gaat hij hem Después vengo dienen. yo y sirvo a Dios. En helaas, heel veel christenen hebben deze mentaliteit. Y lamentablemente muchos cristianos tienen este pensamiento. En we kunnen niet verdeeld zijn. Y no podemos estar divididos. Eén voet met Jezus, één voet met de wereld. Tener un pie en Cristo y un pie en el mundo. God is niet uit naar verdeelde harten. El Señor no quiere corazones divididos. Hij wil hele harten Él hebben. quiere corazones completos. Hij wil jouw hele hart hebben. Él quiere tu corazón completo. Hij wil jouw hart transformeren. Él quiere tu corazón transformarlo En hij roept ons Y él voor een nos llama. volledige toewijding. para una dedicación completa. Want weet je, in de laatste dagen, wanneer de vervolging zal komen, Porque en los últimos días, cuando venga la persecución, een verdeelde hart gaat geen stand houden. el corazón dividido no va a poder estar en pie. Als je met de wereld bent en met je gaat geen stand houden. Si estás con el mundo y estás con Dios, no vas a poder estar en pie. Je moet vurig zijn voor de dingen van God. Debes estar en llamas por las cosas de Dios. En de vraag is dan, zijn we vandaag dan volledig overgegeven aan hem? Y entonces la pregunta es, ¿nos hemos rendido completamente a Él? Eten we brood van tafel of kruimels onder de tafel? ¿Comemos el pan de la mesa o estamos esperando las migajas que caigan de la mesa? We
Bij hem hebben we alles. En Él lo tenemos todo. Maar we kiezen voor minder. Pero nosotros escogemos por menos. Iets tijdelijks. Cosas temporales. Zijn we vandaag verdeeld tussen comfort of gehoorzaamheid? Entonces, ¿qué queremos? ¿Queremos el confort o queremos la obediencia? Je moet kiezen. Debes escoger. Bewust kiezen. Escoger conscientemente. Zeg samen nog een keer, het is genoeg. Di otra vez conmigo, basta ya. En hij zegt deze dingen, benut je tijd goed. Ja, je hebt genoeg gezondigd, et cetera. Het is afgelopen. Y Él dice esto, pues ya usaste el tiempo que tenías en el pecado, ya todo eso se acabó. En hier, hij geeft dan een lijst hier, wat interessant is. Y Él da aquí una lista interesante En het gaat bekend klinken. y sonará familiar. Ja? Losbandigheid. Losbandigheid, begeerte, dronkenschap. Zwelgpartijen, drinkgelagen, allerlei walgelijke afgoderij. Lascivias, concupiscencias, embriagueces, orgías, disipación y abominables idolatrías. Kijk naar de wereld, klinkt bekend hè? Mira al mundo, es algo conocido, ¿no? 2000 jaar later, de wereld is niet veranderd. 2000 años más tarde, el mundo no ha cambiado. Want van natuur, wij zijn zondaars. Porque por naturaleza somos pecadores. Daarom hebben wij Jezus nodig. Por eso necesitamos a Cristo. Want Jezus is de enige die ons kan transformeren. Porque Jesucristo es el único que nos puede transformar. Enige die ons van dood naar leven kan brengen. El único que nos puede traspasar de la muerte a la vida. Het is genoeg. Basta ya. Laten we vandaag kiezen voor iets beters. Vamos a escoger hoy por algo mejor. En dat is Jezus, Y simpelweg. eso es simplemente Jesús. Echte vrijheid. Verdadera libertad. Niet meer gebonden aan zonde. No estar más atado al pecado, Een leven overgegeven om Gods wil te doen. pero dar una vida completa para agradarle a Él. Dus hij zegt hier duidelijk, de tijd is klaar, is genoeg. Maak een breuk met de zonde. Y aquí Él lo dice claramente, rompe con el pecado. Ya el tiempo bastó para hacer lo que era del pecado. En leef voor God. Vive para Dios. Wat achter is achter. Laat je Lo que oude leven achter. quedó atrás. Deja tu vida atrás. Die kan je niet meer veranderen. Ya eso no lo puedes cambiar. Ja, je hebt dingen gedaan. Sí, hiciste cosas. Maar toen je naar Jezus kwam, zijn alle dingen gewassen. Pero mientras viniste a Cristo, todo eso fue lavado Vergeven door zijn bloed. y ha sido perdonado por su sangre. Amen. Amén. Nu hebben wij deze mentaliteit. Ahora tenemos esta mentalidad. We zijn bewapend. Estamos armados. En dan komt er een bepaalde punt in jouw wandel dat bepaalde dingen jou niet moeten verrassen. Y vienen cosas en tu vida que no te deben asombrar. Daarbij bevreemdt het hun dat u niet meeloopt in dezelfde uitbarsting van losbandigheid en zij belasteren u. Vers 4. A esto les parece cosa extraña que vosotros no corráis con ellos en el mismo desenfreno y disolución y os ultrajan. Ik herinner mij heel goed toen ik mijn leven gaf aan Jezus, toen ik bekeerde. Me recuerdo muy bien cuando le di mi vida a Cristo y me convertí. En in mijn omgeving, Y en mi entorno, vrienden, familie, amigos, familia, voor een bepaalde reden werd ik, zoals we zeggen, public enemy number 1. me volví el enemigo público número 1 de ellos. Ik heb niks gedaan. No hice nada, Maar je begint de lasteringen te voelen. pero empiezas a sentir el peso. Ik heb mijn leven radicaal. Ik ben er, nu het vandaag is bijna 10 jaar geleden. Hace 10 años, hoy casi 10 años, amén. Bijna 9 jaar hier in New Life Den Haag. Estoy aquí 9 años en New Life en Den Haag. Ik ben gekomen Vine aquí, naar Christus. vine a Cristo Ik kapte gelijk met mijn oude leven radicaal. y rompí completamente con mi vida antigua, radicalmente. De wereld? Glorie Amén. aan God. Amén.
De wereld heb ik geproefd, mensen. Yo estuve en el mundo y lo probé. Drinken, Bebidas, uitgaan, feestjes, salidas, bebidas, drugs, noem maar op. drogas, fiestas. Ik heb het allemaal gedaan. Todo. Lo hice todo. Ik heb het allemaal gedaan. Yo hice todo eso. Dus daarom kan ik niet begrijpen wanneer mensen tijd verspillen met de dingen van de wereld. Y por eso es que no entiendo por qué gente pierde el tiempo con las cosas del mundo. Als ik een wens had, dat ik in de kerk was geboren. Si tuviera yo un deseo, desearía haber nacido en la iglesia. Dat ik ouders had die Godvrezende man en vrouw waren. Que hubiera tenido yo padres que me hubieran enseñado el camino del Señor, padres temerosos a Dios, Die konden mij begeleiden tot de voeten van de Heer. que me pudieran guiar a los pies de Cristo. Maar dat had ik niet. Pero eso no lo tuve. Maar toen ik hoorde over Jezus en wat en wie Hij was, Pero cuando escuché hablar de Jesús y de quién Él era, ik heb mijn leven gegeven aan Hem. le di mi vida a Él. En dezelfde vrienden die zeggen Yes. dat vrienden Y zijn, esos mismos amigos, entre paréntesis, wanneer je verandert cuando tú cambias en je doet niet meer de oude dingen, y no haces las cosas de antes, je hebt een nieuwe patroon tienes un nuevo patrón de comportamiento en dan zeg je van nee, dat hoef ik niet meer. y le dices, mira que eso no lo necesito más. Ik heb een nieuw leven, dat hoef ik niet meer. Tengo una vida nueva, no necesito eso. Oh ja? Ah, sí. Oh, je bent heiliger geworden dan mij. Ah, dan. tú eres más santo que yo, entonces. Wie denk je dat je bent? ¿Quién te crees que eres? Was jij niet degene die in de clubs, de drugs, ¿No eres tú el que estaba allá con las drogas, en las discotecas? om simpelweg nee te zeggen, ik ga niet meer? Y ahora vas a decir que no. Ja, dat was ik. Sí, ese era yo. Maar die oude man is gekruisigd. Pero ese hombre viejo fue crucificado. En dat is toen ik een diepe waarheid leerde kennen. Eso fue porque encontré una verdad profunda. En wanneer mensen te belasteren jou, Cuando la gente te molestan, laat het geen verrassing zijn. que no sea una sorpresa para ti. Want de wereld zal je haten. Porque el mundo te va a odiar. Omdat ze Christus eerst hebben gehaat. Porque primeramente odiaron a Cristo. Ze hebben Christus gehaat. Ellos odiaron a Cristo. Johannes 15. Juan 15. Christus praat hier tot zijn discipelen. Cristo le habla a sus discípulos Zegt in vers 18. y dice en el verso 18, Hij laat ze van tevoren weten. y Él se los hace saber por adelantado. Dat is mooi van Jezus. Hij laat je van tevoren weten. Y eso es lo lindo de Jesús, te hace saber por adelantado, Maar je kan ook op hem vertrouwen. pero también puedes confiar en Él. Als de wereld u haat, weet dat zij mij eerder dan u gehaat heeft. Als u van de wereld zou zijn, zou de wereld het hare lief hebben. Maar omdat u niet van de wereld bent, maar ik u uit de wereld heb uitverkoren, daarom haat de wereld u. Herinner u het woord dat ik u gezegd heb. Een dienaar is niet meer dan zijn Heer. Als zij mij vervolgd hebben, zullen zij ook u vervolgen. Als zij mijn woord in acht genomen hebben, zullen zij ook het uwe in acht nemen. Si el mundo os aborrece, sabed que a mí me ha aborrecido antes que a vosotros. Si fuerais del mundo, el mundo amaría lo suyo. Pero porque no sois del mundo, antes yo os elegí del mundo. Por eso el mundo os aborrece. Acordaos de la palabra que yo os he dicho. El siervo no es mayor que su Señor. Si a mí me han perseguido, también a vosotros os perseguirán. Si han guardado mi palabra, también guardarán la vuestra. Dus wees niet verrast wanneer mensen kwaad over jou spreken, Así que no te asustes, no te sorprendas que hablen mal de ti, omdat je niet meedoet. porque no participas. Weet je wat de wereld wil doen? De wereld wil ons guilt trippen. ¿Sabes qué quiere hacer el mundo? Nos quiere hacer sentir culpables. Oh, je doet de dingen niet dat ik doe. Oh, je bent saai, dit, dat. Ay, tú no haces lo que yo hago, qué aburrido. Ja, lekker boeien. Bueno, ¿y qué? ¿Me interesa? Ik leef voor iets groters. Yo vivo para algo más grande. Amén. Amen? Amén. Dus wij horen niet bij deze wereld. Así que nosotros no pertenecemos a este De mundo. wereld haat ons. Y el mundo nos odia. Maar weet, ze hebben Jezus eerst gehaat. Pero acuérdense,
odiaron a Cristo primero. Dus als we lijden, en Así que vooral es- als we lijden voor iets goeds, Así que si sufrimos, y en especial si sufrimos por algo bueno, wees niet ontmoedigd. no te desanimes, Wees eigenlijk bemoedigd. anímate, Je bent op de juiste pad. estás por el camino correcto. Weet je, soms stappen wij binnen bepaalde ruimtes of omgeving, et cetera, en mensen kijken jou raar. A veces estamos en un lugar y entramos a ciertos sitios o a ciertas atmósferas y la gente te mira raro. Je kent ze niet eens. Y yo ni siquiera los conozco. Van, wat heb je jou gedaan? Y yo pienso, ¿y yo qué te hice? Maar ze weten wie in jou is. Pero ellos saben quién está dentro de Wanneer ti. je binnenkomt, je straalt. Y cuando tú entras ahí, tú irradias con esa luz. En voor mensen die ten oordeel gaan, die ten dode gaan, die niks willen horen van God, Y las je personas stinkt. que las personas que se pierden, tú eres como un mal olor para ellos. De Bijbel zegt, voor degenen die zalig worden, ben je een aangename geur. Para aquellos que son salvos, eres un olor grato. Maar voor degenen die ten dode, ten oordeel gaan, die niks Pero willen para hebben los- met Christus, Para los perdidos y los condenados, que no tienen nada que ver con Cristo, hueles Stinken. mal, hueles mal, we stinken. hueles mal. Maar wij lopen, we zijn een geur van hoop. Pero somos un olor de esperanza. Daarom is het belangrijk dat hetzelfde persoon dat je nu hier bent, ben je ook daar buiten. Así que por eso es importante que la misma persona que eres aquí adentro en la iglesia, lo seas allá afuera también. Als je moet douchen, dan moet je douchen. Je gaat geen kolonie erop zetten, hè? Si te tienes que bañar, bañate, no te pongas colonia encima, Zorg dat je lekker ruikt. sino que asegúrate que huelas bien. Vers 5. Maar zij zullen rekenschap moeten afleggen. En hier staat iets heel engs, vind ik zelf. De Bijbel zegt dat hij staat gereed om te oordelen. Y aquí la Biblia dice que Él está listo para procurar juicio. Dat betekent, God is al klaar. God, het kan nu gebeuren. Y dice que Dios ya está listo, porque aquí dice el verso 5, pero ellos darán cuenta al que está preparado para juzgar a los vivos y a los muertos. Mensen doen jou fout, Si la gente te hace mal, maakt niet uit. no importa, Heb ze lief. ámalos. Draag geen wrokgevoelens. No guardes rencor hacia ellos. Bid voor je vijanden. Ora por tus enemigos. Bid voor degenen die jou belasteren. Ora por aquellos que te ultrajan. Bid dat hun ogen geopend kunnen worden. Ora para que sus ojos sean abiertos. Hey, dit zijn core dingen van het christendom. Estos son cosas centrales Ze del doen me cristianismo. fout, ik moet lief hebben. ¿Cómo? Así, si me hicieron mal, tengo que amarlos. Ja, Sí. als iemand vandaag 8 keer tegen jou zondigt, tegen jou pijn doet, moet je 8, 10, Si hay 9. personas que te hacen mal 8, 9, 10 veces, Je moet vergeven. tienes que perdonar. Het is geen optie. No es una opción, Moet. tienes que Als je hacerlo. niet vergeeft, Si no perdonas, jouw Vader in de hemel zal je ook niet vergeven. tu Padre Celestial no te va a perdonar a ti. Het is Bijbel. Es la Biblia. En de wereld zegt van, hey, doe wat je wilt. Y el mundo te dice, no, haz lo que tú quieras. Volg je hart. Sigue tu corazón, Volg je gevoelens. sigue tus sentimientos. Zolang jij gelukkig bent. Mientras que estés feliz, Oh, de valkuil van gelukkig zijn. esa es la mentira de ser feliz. De Bijbel roept ons niet om gelukkig te zijn. La Biblia no nos llama a ser felices. De Bijbel roept ons om vreugde te hebben in de Heer. Sino que la Biblia nos dice que tengamos gozo en el Señor, Niet wanneer het goed gaat. no solamente cuando nos va bien, In alle omstandigheden. en todas las situaciones, In lijden, también en sufrimiento, in nood, en necesidad, in voorspoed, en prosperidad, in alles. en todo. Dus de tijd dat nu rest, Así que el tiempo que les queda, leef voor God. vive para Dios En ervaar de vreugde dat in Hem is. y experimenta, prueba el gozo que es vivir en Él. In mijn tijd was een bekende slogan. Ik weet niet of het nu überhaupt wordt gebruikt En onder el de jonge tiempo mensen. mío
había un dicho famoso, Kennen jullie dat? De YOLO? YOLO, yeah, YOMO, You only live once. you only live once. Solo vives una vez. Ja? Ik weet niet, ik zal 2 keer. Ik ga 2 keer. Ik ga 1 keer dood. Pero si yo no lo tengo mal, bueno, yo creo que te vas a morir. Iedereen gaat 1 keer dood, toch? Una vez te vas a morir. Maar wij zullen weer opstaan. Pero nosotros nos levantaremos de la Wij zullen voor muerte. eeuwig leven. Nosotros viviremos por la eternidad. Dus als we 1 keer leven, laten we dan leven voor iets dat eeuwenheid prijzenwaardig is. Entonces, si vamos a vivir por algo que tenga valor en la eternidad. De tijd dat nu rest, leef het voor de Heer. El tiempo que ahora te resta es para el Er Señor. is een belofte, als wij met Hem sterven, Y la promesa es que si morimos con Él, zullen we ook met Hem leven. también viviremos con Él. En Petrus is hier super duidelijk in zijn volgende punt. Y aquí Pedro es súper claro en su siguiente punto. En dit vind ik zo geweldig van de Bijbel, want de Bijbel laat zien wie je was voor Christus en wie je bent als je met Hem wandelt en wanneer Hij weg is. Y esto es lo que me gusta de la Biblia, porque la Biblia te enseña quién eras antes de Cristo, pero también lo que eres después que estás con Cristo. Hij zegt aan het einde van alle dingen is nabij, wees daarom bezonnen en nuchter in de gebeden. Petrus. Vers 7. Mas el fin de todas las cosas se acerca. Sed pues sobrios y velad en oración. Wat hij niet dezelfde Petrus die in sliep? Hij Eso ging no era, slapen. no era el mismo Pedro que se cayó dormido. Que estuvo Wanneer dormido. Jezus het meest nodig had Cuando voor zijn Jesús vrienden om más- hem te steunen in gebed. Cuando más lo necesitaba Jesús en el huerto de Getsemaní, él necesitaba el apoyo de sus amigos. Niet 1 keer, No una vez, niet 2 keer, no 2 veces, 3 keer. 3 veces. En dit is dezelfde Petrus nu, Y este es el mismo Pedro ahora die zegt, wees daarom bezonnen en nuchter in gebeden. que nos dice, sé pues sobrios y velad en oración. Je ziet een Petrus dat vol van de Heilige Geest is. Aquí ves que Pedro está lleno del Espíritu Santo. Je ziet de Petrus die in het verleden had gefaald. Ves un Pedro que en el pasado falló, Hij wordt gedoopt in de geest. pero es bautizado En en el hij staat Espíritu op Santo en hij y él se predikt een levanta boodschap. y él lleva el mensaje, Niet door menselijke wijsheid, no con sabiduría humana, nor door zijn kracht, sino con poder, maar door de kracht van de Heilige Geest. con el poder del Espíritu Santo. En de Geest is dan hier nu met ons. Y el Espíritu Santo está aquí ahora con nosotros. En wij hebben de grootste geestelijk wapen ooit. Tenemos el arma poderosa espiritual más grande que podamos tener. Het is geen profetie, Esto no es profecía, het is geen tongen. no es hablar en lenguas, Het is een leven van gebed. es una vida de oración. Amén. Kracht van gebed. El poder de la oración. En hij zegt hier, wees bezonnen. Y él dice, sed sobrios. En we gebruiken dit niet. Y no usamos esto. Weet je wat we zijn, heel vaak? ¿Sabes qué somos muchas veces? Noodgevallen christenen. Somos cristianos de emergencia. Wanneer alles losbreekt, Cuando todo se revienta, zijn we de beste bidders ooit. somos los mejores que oramos. We kunnen urenlang bidden, Y podemos estar orando por horas zodat God dat probleem oplost. para que Dios resuelva el problema. Maar wanneer dat probleem opgelost is, Pero cuando se resolvió el problema, chao. dus gebed moet altijd onze eerste redmiddel zijn. Pero la oración debe ser nuestra primera arma, nuestro primer recurso, Niet het laatste. no el último recurso. En gebed is een van de meest moeilijkste geestelijke disciplines die wij moeten hebben. Dat zo moeilijk is om erin te volharden. Y la oración es una de las disciplinas espirituales más difíciles para permanecer en ellas. Of ben ik de enige? ¿O seré yo el único? Er zijn momenten dat je vurig, dat je bidt, dat je kan niet wachten tot je naar huis Hay komt. momentos que estás esperando, que estás lleno de fuego y estás esperando para irte a tu casa para orar. En er zijn momenten dat je gewoon koud bent. Y hay momentos que simplemente estás tan frío. En dit is iets dat het constant moet blijven in Pero esto ons es leven. algo que debe estar en nuestra vida cristiana constante.
Ian Bounds, een bekende predikant, Un predicador conocido, Ian Bounds, Ian Bounds, hij heeft heel veel boeken geschreven over gebed. él escribió muchos libros acerca de la adoración, de la En in adoración. een van zijn boeken, Power Through Prayer, Y en uno de sus libros que se llama El poder de la oración, hij zegt, niemand kan een krachtig christelijk leven leiden zonder een diep en constant gebedsleven. nadie puede vivir una vida poderosa cristiana si no tiene una vida de profunda oración. Wat zegt Paulus? Y eso lo dijo Pablo. Bid zonder oponthoud. Eso fue lo que dijo Pablo. Orad sin cesar. Constant in jouw denken, met de Heer praten. Hablar con el Señor en tu mente. Amen. Amén. En vooral in tijden van lijden is gebed zeker nodig. Y ciertamente en el tiempo de sufrimiento la oración es necesaria. En dezelfde predikant hier, hij zegt in een ander boek dat hij heeft geschreven. Y este mismo predicador que escribió otro libro dijo esto. Volgens mij heb ik dit ooit gezegd. Hij zegt van, gebed is de uitgestrekte arm van een kind naar de vader toe. Él decía que la oración es como un niño que estrecha sus brazos hacia su padre. Als mijn kind iets wil, vooral toen ze nog klein was, Si mi hija quiere algo de mí, sobre todo cuando estaba más pequeña, ze kon niet goed communiceren. no podía comunicarse, Maar ze kon wel haar handen naar mij toe strekken. pero ella estiraba las manos hacia mí En ik, de goede vader dat ik ben, y yo como buen padre que soy, weet wat zij nodig heeft. yo sé lo que ella necesita. En waarom zeg je toch goede vader? ¿Y por qué digo buen padre? Want we hebben een goede vader die Porque weet wat je tenemos- nodig hebt. Tenemos un buen padre que Voordat je sabe het lo que vraagt. necesitas antes de que lo pidas. Hij weet het. Él conoce. Dus we moeten hem benaderen. Así que debemos acercarnos a él. Een plek waar wij onze noden, onze zorgen, onze pijn, onze verdriet kunnen uiten. Si hay un lugar donde podamos expresar nuestra necesidad, nuestras frustraciones, En dankzij het offer van Jezus. y gracias al sacrificio de Cristo, Want de Bijbel zegt van, wij porque la Biblia dice que nosotros, hebben nu de vrijmoedig toegang tot de troon van genade. que tenemos acceso libre al trono de gracia, Dat Jezus voor ons heeft gekocht met zijn bloed. porque Cristo compró eso con el precio Er de is su geen sangre. scheiding meer tussen ons en God. Ya no hay una división que nos separe de Je Dios. kan komen, Vader, Podemos entrar confiadamente ante el trono de gracia. help mij. Padre, ayúdame Vrijmoedig. con confianza. Gebruik wat je hebt. Usa lo que tienes. Dit is wat de profeten wouden. Esto es lo que los profetas querían experimentar. Zij wouden onze dag vandaag zien. Ellos querían ver el día nuestro hoy, Totale toegang tot de Vader. que tengamos acceso completo hacia el En Padre. wanneer we bidden, Y het cuando opent oramos, ons hart. Él viene en nuestros corazones En we krijgen een goddelijk perspectief. y nos da una perspectiva divina. Misschien maak je een moeilijke moment nu mee in jouw leven. Ik weet niet. Y tal vez estás pasando por un Bid. tiempo difícil Tot de en tu Vader. vida. Pues órale al Padre. Verander mijn perspectief. Señor, cambia mi perspectiva. En weet dat het een deel is van zijn grotere plan. Pero recuerda que es una parte de su plan mayor. Dus daarom laten wij een serieus gebedsleven hebben. Y por eso necesitamos seriamente tener una vida de oración. Amen. Amén. Ik ben bijna klaar. Estoy casi que termino. En dan komt Petrus. Ahora Hij viene zegt, Pedro. maar heb voor alles vurige liefde voor elkaar. Want de liefde zal een menigte van zonden bedekken. 8. Y ante todo tened entre vosotros ferviente amor, porque el amor cubrirá multitud de pecados. We weten dat we elkaar lief moeten hebben, toch? Sabemos que tenemos que amarnos, ¿cierto? Fine print Christendom. Eso está ahí clarísimo, Duidelijk. súper claro. Dus het is geen optie. Así que no es una opción. Kijk degene naast jou Mira al que está al lado tuyo en zeg, ik heb je lief. y dile, te amo. En
Een van de redenen waarom liefde in een gemeenschap belangrijk is, Y una de las razones por la cual el amor es importante en una comunidad, want het heeft te maken van hoe de wereld ons zal herkennen. porque tiene que ver, amén, cómo el mundo nos va a reconocer. En dit is geen, je mag het doen, nee, het is een gebod van Jezus zelf. Y esto no es que si quieres lo haces, no, esto es un mandato de Dios. Ik geef jullie een nieuw gebod. Él dice, un nuevo mandamiento os doy, Heb elkaar lief, que os améis los unos a los otros, zoals ik jullie lief heb gehad. así como yo los he amado, Zo moeten jullie elkaar lief hebben. así debéis amaros los unos a los otros. En aan jullie liefde voor elkaar Y en el amor entre ustedes zal iedereen zien dat jullie mijn leerlingen zijn. sabrá el mundo de que sois verdaderamente mis discípulos. Dus de liefde hier, het moet zichtbaar zijn. Así que el amor debe ser algo visible, Het is iets opofferend. es algo que se ofrece, se sacrifica En het moet Christus weerspiegelen. y tiene que dar el reflejo de Cristo. Weet je, een kerk Una iglesia, waar liefde heerst, cuando está gobernada por el amor, er is ruimte voor genade. ahí hay espacio para la gracia Fouten worden vergeven. y las faltas son cubiertas, Er is son openheid, perdonadas, hay claridad, vertrouwen. apertura, confianza. En wij streven dan om de eenheid te bewaren, Y entonces luchamos para guardar la unidad ondanks de verschillen die we hebben. a pesar de las diferencias que podamos tener. De eenheid is al gegeven. Y la unidad ya está dada. We moeten het bewaren. Ahora tenemos que protegerla, guardarla. En in zo'n gemeente waar liefde heerst, daar is de Heilige Geest krachtig bezig. Y ahí donde está el amor en una iglesia, también está el Espíritu Santo obrando de manera poderosa. En van binnen naar buiten zijn we een krachtig getuigenis van Gods liefde. Y de adentro hacia afuera somos un testimonio del amor de Dios. Maar in een kerk waar geen liefde is, Pero en una iglesia donde no hay amor, wordt alles verdraaid. todo es cambiado, tergiversado. Elke handelingen, elke Cada acción, gezegde woord wordt cada palabra slecht dicha geïnterpreteerd. será mal interpretada. Onbegrip gaat groeien. Entonces va a crecer la incomprensión. De roddelen gaat toenemen. Van a empezar a crecer los chismes. En weet je wat de overhand krijgt? ¿Y sabes qué recibe entonces ahí el poder? Verdeeldheid. La división. En weet je wie blij wordt? ¿Y sabes quién se contenta con esto? De duivel. El diablo. Hij wordt blij wanneer een kerk in conflict is. Él le encanta ver una iglesia que está en conflicto. Daarom zei de apostel Paulus in Efeze, hij zei, de Por eso eenheid, decía. we moeten het bewaren. Por eso decía Pablo cuando le hablaba a la iglesia en Efesios, guardad la unidad, Vecht voor dat. lucha por eso. En de liefde zal een menigte van zonde bedekken. Y el amor cubrirá multitud de pecados. Amen. Amén. Vers 9. Verso 9. Wees gastvrij voor elkaar zonder morren. Hospedados los unos a los otros sin murmuraciones. En hier gaat het gaat niet om een verplichting, hè? No, esto es una obligación, Het is iets dat echt moet zijn. sino que debe ser así. Oprecht, liefde. Un amor de verdad. Gastvrijheid voor een ieder hier. Siéntete hospitalario hacia tu prójimo. Hey, kom bij mij, kom naar huis, kom eten. Laten we brood breken, laten we over God praten. Hoe gaat het Hey, met jou? ven a mi casa, ¿cómo estás tú? Ven a mi casa, visíteme, vamos a partir el pan. Weet je, in de eerste eeuw, wanneer de gemeente is begonnen, En el primer siglo, cuando empezó la iglesia, er bestond geen church hopping. no estaba eso de moda de estar saltando de iglesia a iglesia. Als je in de kerk van Efeze bent, Si estás en la iglesia de Efesios, daar ben je. ahí estás. Je gaat niet zeggen, oh, ik ga naar de kerk van Jeruzalem. Nee, Entonces no vas a decir, no, me voy a la iglesia de Jerusalén. daar waar je geplant bent door God, Ahí donde te plantaron, donde fuiste plantado por Dios, daar is de gras groener. ahí está la hierba más verde, Niet aan de overkant. no al otro lado. Dit is een
heiligingswerk. Esto es un trabajo de santificación. Wanneer ik bots met mijn broeder, mijn zuster. Cuando choco con mi hermano, con mi hermana, Botsingen zal gebeuren. eso va a suceder, los choques van a Er suceder. zijn mensen die niet perfect zijn. Somos personas que no somos perfectas, Maar er is iets dat ons verbindt. pero hay algo que nos une En dat is Jezus. y eso es Cristo. En in die heiliging dat God bezig is in zijn gemeente, Y en esa santificación que el Señor está obrando en su iglesia, moeten we elkaar lief hebben. tenemos que amarnos Boven alles, gastvrijheid. sobre todas las cosas y ser hospitalarios, Elkaar goed behandelen. tratar al otro bien. Vaak behandelen wij mensen van de wereld beter dan onze broeders A en veces zusters. tratamos a la gente del mundo mejor que a la gente de la iglesia. Het is essentieel in het lichaam van Y esto Christus. es esencial en el cuerpo de Cristo. Stel je voor, Imagínate er breekt nu een hele vervolging. que se desate una persecución En je hebt geen plek om te gaan. y no tienes ningún lugar a donde ir. Maar je weet, er leeft een broeder hier dichtbij in de buurt. Pero sabes que hay un hermano que por aquí, por el vecindario, En Rijswijk. en Rijswijk, En je gaat kloppen. y tú tocas a la puerta. Zeg, nee, ik kan niet open doen. No, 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 yo no voy a abrir, yo no voy a abrir. Gastvrijheid bestaat alleen in de 4 muren van de kerk. No, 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 esa hospitalaria, eso es nada más en los 4 muros de la iglesia. Weet je, toen Paulus, voordat hij zijn leven gaf aan Jezus, was hij een vervolger van de kerk. Pablo, antes de ser un siervo de Dios, él era quien perseguía a la iglesia. Stel je voor al die broeders en zusters elkaar gingen verwerpen. Imagínate que el hermano y la hermana te empiecen a rechazar. We zijn één. Somos uno. Of was dat alleen maar een conferentie van een paar jaar geleden? O eso era una conferencia nada más de hace un par de años atrás. Ga afsluiten. Voy a cerrar. Laat ieder de andere dienen met de genadegaven zoals hij die ontvangen heeft als goede beheerders van de veelsoorten genade van God. Dus iedereen hier, we hebben verschillende genadegaven gekregen van de Heer. Cada uno, según el don que ha recibido, ministrelo a los otros como buenos administradores de la multiforme gracia de Dios. Cada uno de nosotros aquí hemos recibido dones, talentos. En de gaven zijn bedoeld voor iemand anders. Y los dones es para servicio de la otra persona. We moeten elkaar dienen. Debemos servir el uno al otro. In de wereld om hoger op te gaan, dan moet je hoger klimmen. Para estar en el mundo afuera tienes que subir de niveles. Wil je groot zijn in zijn koninkrijk, je moet naar beneden gaan. Pero en el mundo de Cristo es al revés. ¿Quieres ser el mayor? Debes ser un servidor. Elkaar dienen met wat God jou heeft gegeven. Empieza a servir con lo que Dios te dio. En heel belangrijk wat hij hier zegt. Y muy importante lo que Él dice aquí. De gave is niet van jou. El don no es para ti. Jij bent slechts een beheerder. Eres simplemente un administrador. En wanneer de tijd komt, Y cuando llega el tiempo, zal de boeken opengaan. van a abrirse los libros. Wat heb je gedaan met wat ik heb gegeven? ¿Qué vas a decir? ¿Qué hiciste con lo que te di? Petrus is hard. Pedro, es duro. Als iemand spreekt, dan als iemand die de woord van God spreekt. Als iemand dient, dan als iemand die dient uit kracht die God schenkt. Zodat God in alles verheerlijkt wordt. Door Jezus Christus. Si Hem alguno- komt heerlijkheid en kracht toe tot in alle eeuwigheid. Si alguno habla, hable conforme a las palabras de Dios. Si alguno ministra, ministre conforme al poder de Dios que Dios da, para que en todo sea Dios glorificado por Jesucristo, a quien pertenecen la gloria y el imperio por los siglos de los siglos. Amén. Als je spreekt, Si hablas, of je doet dat door prediking, Ya sea una onderwijs, predicación, bemoediging, maakt niet uit. una motivación, una enseñanza, no importa. Doe het met eerbied. Hazlo con reverencia, Alsof God zelf door jou aan het praten como is. que si es Dios que está hablando a través de ti. Dienen, dien niet uit je eigen kracht. Y no sirvas de tu propio poder, de tu propia fuerza. Dienen uit eigen kracht is een recept voor een burn-out. Servir con tus propias fuerzas, eso es una receta para quemarte. Ik
zeg niet dat elke burn-out komt omdat je dient, No quiero decir que cada burnout que pasa en la iglesia es porque estás sirviendo, maar het zet een druk op jouw rug dat je niet kan dragen. pero sí pone una presión sobre ti que tú no puedes cargar. Dien door middel van zijn kracht. Debemos hacerlo por medio de su poder. En alles wat we doen, spreken, dienen, lijden, volharden, God wordt geëerd. Y todo lo que hagamos, sea que hablemos, que estemos sufriendo, que estemos perseverando, todo sea para la gloria de Dios. Neem nooit de eer voor jezelf. Nunca te lleves tú la gloria. Gooi het Llévala hacia arriba, naar de Heer. al Señor. Dus in het lijden, we moeten gewapend zijn met de mentaliteit van Christus. Así que si sufrimos debemos estar armados con la mentalidad de Cristo Gewapend met de gedachte, het is genoeg. y también armados con ese pensamiento de basta ya. En weten, we hebben een zekerheid. Y sepan que tenemos una seguridad. Aan het einde zullen we met hem zijn en de heerlijkheid die komt is niet te vergelijken met de huidige lijden. Al final estaremos con Él y esa gloria que veremos allá no se compara con la situación de ahora. Amen? Amén. Laten we opstaan. Pongámonos de pie.